niemand houden. En als je goed voor jezelf zorgt, dat betekent dat je wel een beetje van jezelf houdt. Is dat correct? Zeg ik dat goed? Nou, een applaus voor jullie dan. Want jullie zijn hier gekomen om vandaag de kracht in elkaar te vinden. En we gaan elkaar vandaag steunen met informatie. En denk eraan, er is geen vraag die dom is. Damos gloria Creador, tur temporis sin fin, quera siglos vivo, vida unicos In de eigen ervaring hoe een ziekte je wereld in één klap kan veranderen. Hoe onzekerheid, angst en hoop allemaal tegelijk aanwezig kunnen zijn. En juist daarom sprak Pink op de hoogte. Hoe wil ik doorbreken, zodat wij met z'n allen schouder aan schouder vechten tegen deze ziekte. Antilliaanse gemeenschap, denk aan jullie kinderen, kleinkinderen. Maak jullie mond open, verberg het niet. Hoe meer je het verbergt, hoe meer problemen je krijgt ermee. Dus dames, bedankt. Ik vind het heel leuk dat jullie zo met een grote getale hier is. Ik dank van harte aan onze gevolmachtigde minister dat zij ons de kans heeft gegeven om hier aanwezig te zijn. Bedankt en jullie ook bedankt. En de radioloog is daarbij eigenlijk de belangrijkste eerste stap. Dus toen ik deze uitnodiging kreeg, dacht ik, ja, die kan ik niet alleen, dan moet ik de radioloog nemen. En vandaar dat we hier samen staan. Zij komen heel graag een voorlichting bij jullie geven. En dan kunnen ze heel veel van de vragen die vandaag gesteld zijn, ook beantwoorden. Ik kan dat niet, maar zij wel. Enter mi alma, enter mi vida, sina mi destino, dado con mi estima, con tu circunstancia, y en mi morto lo vi, siguis solo, En bij jou, je ging een bevolkingsonderzoek doen? Ja, ik weet het nog precies. Het was herfstvakantie. Ik zou wat leuks doen met de dochters. We zouden naar Amsterdam, naar het Madame Tussauds Museum, boottocht maken. Dus ik ging daar naartoe. Ik was kerngezond. Ik weet nog, er hing een spiegeltje op borsthoogte. En ik dacht, nou, vang het maar best voorbij. Dus, en ook, hier staan dus ook vrouwen voor dat spiegeltje, bij wie later borstkanker wordt ontdekt. Maar ik was daar helemaal niet mee bezig. Ja. En toen ben je naar de bevolkingsonderzoek geweest? Ja, en toen kreeg ik een week later een brief. En misschien herkennen jullie dat. En dat wil ik toch even zeggen. Ik voel me een beetje een vreemde eend in de bijt. En toen voel ik me ook heel erg met jullie verbonden. Want we hebben allemaal dat meegemaakt. Het is een plek in het Wateringse Veld, eigenlijk gewoon in een woonhuis tussen alle andere rijtjeshuizen in, voor mensen die geraakt zijn door kanker. En geraakt zijn, dat zijn helaas heel veel mensen. Dus we zijn er niet alleen voor mensen die zelf kanker hebben of hebben gehad, maar ook voor naasten, partners, familieleden, vrienden. Maar ook voor nabestaanden, voor mensen die hun partner of hun geliefde zijn verloren. Je ziet er heel jong uit. Jij hebt ook ervaring gehad met die borstkanker. Ja, weet je, voor mij is het echt moeilijk om te benoemen. Ja. Nou, ik niet. Ik vind dat ik ben opgegroeid wel in Curaçao, maar mijn ouders zijn Portugezen en mijn moeder was gewoon, het is wat het is, noem het met zijn woord. Dus ik ben niet van, ik noem het Moef te zijn, die de mooiste stranden zonder ene compassie vernietigt. Mezelf camoufleren als een zachte wind van
herfst, die met de droge bladeren speelt, is zo eenvoudig dat ik het saai vind.